ik heb nog even wat extra bloemen. Hoe weer met het wij komen dan? Wij maken gebruik van de gemeente toe. Heel soms. Dat is nog een ander. We nog wat extra nodig hebben. Dus die nemen we mooi. Net verder vertellen. Het is gewoon eigenlijk behulpzaam hier naar de gemeente te gaan. The hills were alive with wildflowers. Maar toch wat mooie plumpjes, hè? Nou, volgens mij heb ik eerst wel genoeg. Ik kan vooral even een beetje veel. Or at least I could run. They just died in the sun. We gaan je nou in dit nog nooit de kroos maken hebt, dus dat is wel leuk. Ja, het is de bedoeling dat al die dingetjes dus hier omheen komen. En al die maar deze kant, nou in je kant. Ja. Dan vouw ik het eromheen en dooswagen staat het pliert. Dus heel strak eromheen wikkeld wordt. Oeps, hij wikkelt nou helemaal. Ja, dus goed strak eromheen. Let voorzichtig. Oh, maar dan mag het vol om je vingers steken. Oké. Die mooi er net tussen? Alsjeblieft. Dus dat is wel wat minder aardig, maar Jin, daar ging je tegen les van. Maar dit is het niet, dan is het wel goed strak, hè? So I uprooted myself from my home ground and left. Took my dreams and I took to the road. When a flower grows wild, it can always survive. Wildflowers don't care where. Ik ga nou los. Ik jou de vrijwilligers een bosje bloem en die moeten zien het oase stekken wat wel op kroons dienen. Kun je de techniek uitlezen? Hoe werkt het? Nee, gatje prikken en stekken. Fell right in a garden so different from me. Van waar heeft je het eigenlijk geleerd? Nou, ik ga wel eens een workshop, een bloemskikken dienen. Maar het meeste heb ik geleerd van degene die het voor mij al die dienen, zei ze maar. Want ze dachten dat al hier bij de KC de Boer, hetzelfde kroonse maatje. Maar ik ben pas heel laat begonnen te keertsen en ik dus echt wel laat begonnen met kroonse maatje. Je hebt wel heel serieus. Is het zo? Het is ook serieus werk, ja? Je moet wel even zien dat het goed komt vanzelf. Concentreren. Geconcentreerd bezig. Wat is dan het belangrijkste? Dat het mooi wordt. Dat ik het zelf mooi vind. Dat is het belangrijkste. Als ik het zelf niet mooi vind, wil ik het ook niet uitjouwen. En wanneer is het dan ook klaar? Dat tocht ik namelijk 2 minuten geleden al. Heel veel. Ja, weet ik net. Dat is een gevoel. Oh, dat lal is met het daarna in. Dan is hij klaar. Tevreden? Ja, ik vind dat het zelf oké. Vanmorgen vroeg opgestaan, alle versieringen eruit gegooid en de kerstboom bij de weg gezet. Ik denk van op tijd erbij wezen. En we hebben mooie kerstdagen gehad en een hele fijne kerstboom. Ellingsreed. Ja, een mooi plaatje hier altijd. Ja, dan kun je alle banden, maar... Nou ja, dat hebben we zang, hè? Ja. Daar ben wij wel aan. Ja, dat is echt zo. Alleen de Simmers of vakantie binnen op Veluwe is echt mooi. Ja. Ja, we stonden er al even op. Ja, op een Veluwe. Het is hier mooier dan op een Veluwe. Hier is juist een beetje wat, hè? Ja. Raai op rij. Hoppa, daar ben ze. Zit nog net op z'n staan. Nee. Next.
Maar nu krijg ik die in Bierum West. Nou, daar ben je net zo volle mensen. Dus dan Nee. lees ik net zo volle bij hem. Dus ik denk, hoeveel hadden we nou op? Stik of 10? Maar een andere. Zijs. Je hebt net zo raar, hè? Ik probeer mensen ja keus bij hem. Zo, dus houden bij hem bij dat ik. Wie ik heel in, hè? Dit hier. Maar elke beer is te verhoud. Ja, maar ik bedoel je met plankjes, hè? Zo'n soort steigerhout. Steigerhout, hè? Ja, zo'n zus. Heel productie dit hier. Even zo ditjes tegen. Die vind je dit jaar ooit wel meer dan 100 dieren. Als er daar nog scheeltjes bij hebben, dan weet iedereen. Ja. Ben je met zelf wat van de Christ of? Ja, volledig. Ja? Ja, van 6 december tot 6 januari. Ja. Christ, jachtjes. Ja, leuk hè. Gezellige tijd. Ja. Dat wordt meer dan ik. Dat was wat een Christsteek, dat ga ik net. Ik ga een Christ. Eerst in oktober al, maar dat teek, dan komt Sky Radio er al voor met de Christmasfiguren. Ja, op internet. Dat ben ik net. Ik vind de Christ wel een heel gezellige tijd met de familie en dat soort dingen. Maar verder, nee, ik ben ook altijd blij dat het er aan is en dan weer een beetje naar de mooie december te gaan en naar het jacht. Alle dagen lang alweer mooi. En de boer weer aan de kant en dan kan het normale leven weer wat beginnen.